Mijn naam is Bert Loper, oud-directeur van Tresor en nog altijd verbonden aan Tresor. En ik heb in mijn hand het absolute topstik van Tresor. We gaan weer rond naar de 2e eeuw. Aulus Gellius, een Romein, zit in Griekenland, samelt al je teksten van Griekse schrijvers en zet dat in een boek. De Attische Nachten, Noctes Atticae. Dat heb ik hier in de hand, maar net uit de 2e eeuw, uit de 9e eeuw. Want in de 9e eeuw wordt dat boek van Aulus Gellius oorskreun in het klooster Fulda in Duitsland. En het wordt oorskreun van een boek van een van de bekendste Europeanen uit die tijd, Einhard, de adviseur van Karel de Grote. Dus ik zit bij dit boek, ik 2 handshakes verwijderen van Karel de Grote. En ja, het is een geweldig belangrijk boek, omdat we een proto-Griekse schrijvers alleen nog maar kennen door het handschrift van Aulus Gellius. En we kennen alleen nog maar Aulus Gellius en die Grieken, omdat in de 9e eeuw in Fulda dit oerskreun is. Dus aan een heel tin tritsje is die cultuur oerdroegen. En waarom leidt nou zo'n belangrijk handschrift voor Europa in Tresor? Nou, dat is wel zo'n moment in de geschiedenis, dat we in de 17e eeuw de Universiteit van Frenchier, je wie een hoogleraar uit Genève, die hier dit in bezit. En na zijn deer is dit in de bibliotheek van Frenchier kwam en via Frenchier is het in de bibliotheek van Tresor kwam. Dus cultuur, het is heel kwetsbaar en via een heel tintritsje binnen Grieken, Romeinen, middeleeuwers, 17e eeuwers, bin thuis kwam en dat al hier in dit handschrift uit de 9e eeuw van Aulus Gellius. Het topstik van Tresor als het mij vreugst.